Op de Merwebolder in Sliedrecht vond zaterdag een muziekfestival plaats onder de naam United by Music. Wij proberen eigenlijk mensen met een verstandelijke beperking een kans te geven om beter te integreren in deze maatschappij. En daarbij heb ik gezocht iets waar zij goed in zijn. En dat is muziek maken, want ik ben op zich beperkt in heel veel dingen. Muziek maken bijvoorbeeld kan ik helemaal niet. Zij kunnen het wel en ik wil hun die kans geven eigenlijk om te laten zien wat ze kunnen. En dat doen we samen met een Amerikaanse blueszangeres en een Amerikaanse bluesband van Kenny Kane. In 2005 hebben we het eerste Southwest Festival gehad. Dat was voor mij de try-out. Dat was een festival hier op de Merwebolder in Sliedrecht. En 2 jaar geleden hebben we een tour gedaan door Nederland. En nu doen we een tour van 28 shows in 31 dagen door Nederland en België. Al onze artiesten hebben een verstandelijke beperking, zoals we dat noemen. En, maar op de bühne merk je daar niks van en dat benadrukken we dus ook niet meer. Nee. We staan gewoon artiesten. Maar er zijn ook een aantal bekende Nederlanders die meedoen. En hoe komen zij erbij? Ja, kijk, uiteindelijk we zoeken uiteindelijk toch artiesten die het leuk vinden om bij de doelgroep in feite gewoon op te treden en te doen. Ja, en zo kom je op Hint en op Lange Frans en morgen Lee Towers. Het gaat eigenlijk gewoon vanzelf. Maar wij vinden wel dat men affiniteit moet hebben uiteindelijk met de doelgroep. En vanmiddag was Hint en binnen 5 minuten stond ze samen met een ander in feite te zingen. Dus het gaat eigenlijk vanzelf. Hè. Ja. Goed. Geen idee hoe laat het is, maar ik voel me nog wel fris. Zou het komen door die 22 bako? Al die vrouwen om me heen, speel ze lekker met me mee. Ja, vanavond gaan we los als een tornado. Geen idee hoe laat het is, maar ik voel me nog wel fris. Zou het komen door die 22 bako? Al die vrouwen om me heen, speel ze lekker met me mee. Ja, vanavond gaan we los als een tornado. En laat horen van Larissa. En hoe kunnen de mensen jullie sponsoren? Nou ja, eigenlijk door contact op te nemen met mij. Hè. Dus met, ik zeg altijd www.unitedbymusic.nl. Dan heb je onze website en kom je vanzelf uiteindelijk wel bij mij terecht. Of bij een van onze vrijwilligers. We zijn een zelfstandige stichting en dicht bij de ACZ gelieerd. Dus als men naar de ACZ komt, komt men ook vervolgens bij mij. Ja. En zijn jullie er volgend jaar weer? Ik denk dat we deze tour eens in de 2 jaar doen, maar ik wil voor Merwe TV wel een nieuwtje vertellen. En dat is dat we eind augustus naar het wereldcongres gaan in Zuid-Afrika om te laten zien wat we met deze doelgroep doen en bedoelen. Op hetzelfde terrein verkocht de Kiwanis Club Alblasserwaard roze rosé voor het goede doel. Kiwanis Alblasserwaard opereert in de Alblasserwaard. Wij proberen kinderen of doelen, goede doelen voor kinderen te ondersteunen hier in de Alblasserwaard. Dus we werken regionaal. We zijn een club met vrienden die proberen op ludieke wijze fondsen te werven. Wij doen 1 keer per jaar een aspergiediner. Dan nodigen we mensen uit en dan proberen we fondsen te werven middels loterij. En vandaag staan we hier op de Merwebolder en we verkopen rosé en witte wijn. En de opbrengsten die worden gedoneerd aan de Merwebolder en dan wordt in dit geval het hekwerk vervangen van de kinderboerderij. De Merwebolder, daar zijn we al actief geweest. We hebben de boldermanege, wat ik al aangaf, die is tot stand gekomen met sponsorgeld. Daar ontbrak het aan een goede ventilatie, met name bij de stallen. Dus het was daar in de zomer vreselijk warm. En ja, het stonk behoorlijk, want ja, die paardenpoep ruikt niet lekker en wordt niet lekker. Er was in de tijd bij de realisatie geen geld voor het aanbrengen van ventilatie. Nou, wij zijn benaderd door iemand van de boldermanege van, joh, dit is mijn probleem, kunnen jullie daar wat mee? Dus dat hebben we aangebracht en ja, in contact gekomen met mevrouw Rutte was dat. Die zei van, ja, ik heb eigenlijk nog een probleempje, dus ik werk. En, ja, het omarmt om het zomaar te zeggen. En dan gaan we daar vandaan gaan we werken, dan gaan we kijken wat we kunnen doen. Okay. En je zei dat jullie heel veel voor kinderen doen. Geldt dat uitsluitend voor de Merwebolder of hebben jullie ook andere dingen gedaan? Nee, wij doen ook andere dingen. We hebben in het recente verleden 2 snoezelruimtes gerealiseerd. Toen ik daarmee in aanraking kwam, wist ik ook niet wat überhaupt een snoezelruimte is.
Maar dat is in het kort een ruimte waarin kinderen met een lichamelijk of geestelijk handicap kunnen ontspannen. En daar worden de zintuigen geprikkeld door geurtjes, geluidjes, stofjes, bepaalde gevoelens. En daardoor zijn ze zo geconcentreerd en ontspannen. Dat soort kinderen, dan worden ze daarna één op één even apart genomen. En dan leren ze op zo'n manier dat ze bijvoorbeeld hun eigen veters kunnen strikken. Terwijl het normaliter niet kan gebeuren. De snoezelruimtes die staan bij een aantal scholen. Een daarvan was de meest recente, de Cirkel in Gorinchem. Die school die draait op de fondsen die vanuit de gemeente komen. En de gemeente die zegt in dit geval, een snoezelruimte, dat past niet in ons pakket, wij zijn niet thuis. Wij zijn via in contact gekomen met de directie van de school en het bestuur van de school. En wij hebben dat opgepikt en we hebben als Kiwanis Alblasserwaard hebben daar de snoezelruimte kunnen doneren. Nou, daar is allemaal geld voor nodig en dat doen we met dit soort activiteiten, halen we dat bij elkaar. Meneer Verhoeven, als mensen willen doneren aan de Kiwanis, Alblasserwaard, hoe kunnen ze dat het beste doen? Kunnen ze best eventjes vragen of ze een rekeningetje mogen sturen of dat wij het rekeningnummer door mogen geven. En dan kunnen ze altijd storten op ons rekeningnummer. En tot zover actueel voor deze week. Bedankt voor het kijken en graag tot een andere keer.